We hebben een prachtige streekmarkt gehad. Veel bezoekers, leuke standhouders met een diversiteit aan producten. En ja, wij kunnen terugkijken op een zeer geslaagde dag. Aaron de Sneun, zo'n augustus, wie het weer een en al gezelligheid op de streekmarkt van de Vertakking in Rieptjerk. Wij organiseren de 4e streekmarkt en elke tweede sneeuw van de maand doen we een streekmarkt en het is de eerste hier dat we dit opzetten. Wij staan hier met sappen, eigen makkers, alles is zelfs makken. We hebben kersens, we hebben sokken, verschillende soorten, pannenlappen. Het is al hier huisvleit. Ik sta hier met milieu- en natuurvriendelijke schoonmaakproducten en vloeibaar wasmiddel en diverse massages die ik aanbied aan huis. Wij hebben voor degenen die geïnteresseerd zijn 11 september de 5e streekmarkt van de Vertakking. En dan hebben wij 4 september onze welbekende handwerk- en wol hobbyfair. Hebben we een 50 stands door heel de Siertuin staan. Kortom, het is een juweeltje van een plaats hier. En echt een hele mooie bestemming om even een dagje te spenderen.